Welcome. This is the energy vibration lesson for the Ophiuchus. Ophiuchus, you have made to mark to crave. You use of your brew, your partner or a kind. Okay. And the problem is that there's a person is in huge problem. As is a crave, huge problem. Jullie also successfully overcome deze person and what ze heeft gedaan tegen jullie. Deze person have a heleboel emotie gecreëerd voor jou en je wordt successful overcome deze person of deze twee mensen, okay? And deze twee mensen can a vis and the partner, it can a steermaker of Stenbock and the partner, can a crave een oude zakenman dat probeert some sort of a new start in een ander land te geven aan een steermaker of Stenbock vrouw of een kreefvrouw en die have this helemaal gesloten, okay? Dus als we hier gebeurt en we zien wat gebeurt hier, een bankteller of a service person, a client service person, have heleboel geld. This is a buitenlander person. Have heleboel geld genomen dat was voor een steermaker of Stenbock person. Deze person kunnen heleboel geld of deze vrouw informatie verbruiken om heleboel geld te krijgen aan de volste benodigdheid. En mensen nou komen achter dat de maakmensen hebben heleboel geld genomen. Dat was voor een Stenbock person. Deze maakmensen werken in a bank financial institution en hebben Stenbock data en informatie genomen om heleboel geld op te nemen. Deze maakmensen kan soms soort van gevangenisstraf krijgen. Is een maakmensen. En deze maakmensen is van een ander land. Jullie worden successful over some sort of emotional problem, emotional situatie dat is gebeurd. Je wordt successful van wekens dat ik kreeg een heleboel emotie gecreëerd voor jullie. Ik kreeg kind, ik kreeg op de workvloer, ik kreeg vriendinnetje of ik kreeg person have gewoon een heleboel emotie gecreëerd voor jou. Je wordt successful over deze kreeg. Sommige van jullie hebben problemen met de jongsteermaker, Stenbock, mannen of vrouw. Mensen nou recognize dat deze person moet een heleboel geld terugbetalen aan een Stenbock vrouw. Omdat deze person heeft een heleboel geld opgenomen aan de volste benodigdheid om en gebruik een oude Stenbock vrouw data en informatie om een heleboel geld te krijgen. En die heeft deze vrouw gepakt, oké? Dus deze vrouw kan een kreef zijn. Deze vrouw, voor sommige van jullie, is een steermaker Stenbock. There is a young Stenbock man dat wordt gepakt omdat mensen recognize dat deze young Stenbock man have probeer en have heleboel geld genomen aan de valse benodigdheid van iemand. Mensen nou recognize dat deze man is al heel lange tijd dat deze man zit geld te nemen van of andere mensen, okay? Een viskreef of scorpion vrouw en een kreefvrouw en een ramli of boodschappenman probeer some sort of a new start in een land te krijgen en die aanvraag is een nee. Dus zoiets als mensen nou recognize dat een zakenman heeft een jonge dame informatie is zoals een zakenman, een ram of een zakenman gebruiken iemand anders data en informatie op te geven voor some sort of verblijfvervulling in Nederland. En mensen nou recognize dat nee, diegene is al lang in Nederland. Oké, dus is een oude vrouw informatie. Dus nou ze zit alle data en informatie en ze gaat een nee zeggen aan de aanvragen omdat die recognize dat deze zakenman verbruiken iemand anders data en informatie aan iemand anders een nieuwe stad te geven in een land. En die hebben het nou gecheckt en die cancelt de aanvragen wat deze ramli of boodschappenman heeft aangevraagd voor een jonge dame. Die hebben een nee teruggegeven aan de aanvragen. Dus is zoiets als deze zakenman heeft iets gedaan.
en hebben een jonge vrouw in het buitenland in problemen gebracht en probeer deze jonge vrouw onder iemand anders data en informatie in Nederlands te brengen en dan mensen recognize, wow. Nee, dat vrouw is al in Nederlands. Die woont op dat adres. Nee, deze aanvraag gaat niet door. Deze man heeft iemand anders data en informatie. Dus dit is een zeer deceptive man. This Romley of boodschapman of de zakenman. Deze zakenman gebruikt een oude vrouw data om een jonge vrouw in Nederlands te brengen. Om de volste benodigdheid en de verbruiken van een oude vrouw dat al in Nederlands is. Gewone data en informatie. En hij hebben soms soort van aanvragen voor een kreef en voor een jong stiermaker Stenbach ingestuurd. En de overheid heeft gezien, nee, dat is hetzelfde persoon, data en informatie dat woont in Nederland. Dus de overheid gaat het echt snel aanpakken en recognize dat deze man heeft some sort of a fraud gecreëerd. Het is echt een fraud, omdat die vrouw is een oude vrouw, 50 jaar ouder, hier is ze. En ze is zo boos over wat is gebeurd. En deze vrouw heeft verteld wat is doorgegaan. En mensen recognize dat deze vrouw data en informatie was verbruikt door meerdere mensen in Nederland te komen. En die zit nou iedereen die hoort hier niet bij. Omdat deze vrouw is, en ze heeft geen broer en ze heeft geen zus. En haar ouders is overlijden. En deze man en deze jong kreef en deze jong steenbokken is in problemen gekomen in een ander land en wil in Nederland terechtkomen. En de rechter gaat zeggen nee. En de overheid gaat een nee voor de aanvraag gaan sturen. Dus ik zie verdriet voor een kreef, verdriet voor een jong stiermaker steenbokken. Deze twee mensen hebben iets gedaan en is in problemen gekomen. Een Romley boodschapman geeft een oude steenbok data en informatie om deze twee mensen some sort of verblijven volgen in Nederland te komen. Die hebben het opgezocht en deze hebben een nee teruggestuurd. Dus ik zie dat jullie OPHIUCHUS was echt op tijd, omdat jullie OPHIUCHUS zitten echt aan een situatie te onderzoeken wat een kreef heeft gedaan. Een kreef en een jong stiermaker of steenbok van een ander land. De kreef en deze jong stiermaker of steenbok van een ander land is in dezelfde leeftijd. Oké, 35, tussen 35 en 50. En deze kreefzakenman heeft een jong steenbok some sort of onrecht dingen in het buitenland is gedaan. Deze persoon is nou gepakt in het buitenland en die verbruiken een oude coworker dat werkt vroeger of een oude collega dat werkt vroeger voor hem data en informatie aan some sort of vergunning, werkvergunning of zo te krijgen en de overheid heeft gezien dat nee, deze persoon woont al in Nederland. Dus goed dat jullie hebben het zo aangepakt. Het is zoveel fraud dat is gecreëerd door werkgever dat mensen is bang. Een heleboel mensen worden gewoon zichzelf kwijtgeraakt door om achter te komen wat werknemer doen om gewoon een zaak te winnen. En creëer een heleboel chaos voor anderen. Dus het is een situatie waar goed dat de overheid heeft het gezien direct. Een vrouw heeft ook de data en informatie. Dus het is zoiets als iemand wil creëren gewoon chaos. En ze hebben een heleboel aanvragen aan iemand naam voor een heleboel mensen ingestuurd. Zoals als die wil en jullie hebben het op tijd aangepakt. Dus ik wens jullie een fijne week. Namaste.